Jake waart van de morgen met deze speciale limousine ophellen door de brandwacht van het Jereveen. En dat is net sambaar. Jake had leukemie en bij de boevenjacht kwam zijn grutte weenskuut. Het wie al die regelen door de Make-A-Wish Foundation. Make-A-Wish vervult wensen voor kinderen tussen de 3 en de 18 jaar. En het zijn kinderen die zeer ernstig en soms zelfs levensbedreigend ziek zijn. Ja, daar hebben we hem nou. Hey, kijk eens even. Nou verder. Dit is leuk. Nou verder. Dus als kinderen heel lang bezig zijn, dan is dat plezierig. Ze kunnen aan andere dingen denken. En daarnaast merk je ook dat zo'n lange periode maken ze positieve stoffen aan. En dat is altijd heel goed om met blije dingen bezig te zijn in plaats van met ziek zijn. En je mag weer even kind zijn. Kijk die paal, Bij alleen nog de inzet van de brandwacht bist er vanzelfs net in de jacht op een boef. En daarom waart er versterking in skekelen. Hebben jullie een boef gezien? Hebben jullie een boef gezien? De orden van Jake wisten wel dat er goed wat regelen waard, maar wisten ook net wat er krekt op het programma stier. Ze wienen dan ook lieke verrast als Jake zelfs. I think you can see with the smile, him and Lily are having a great time. I think they're both the king and queen of the day, and I don't know if there could be much more. I know they have more planned, but if this is it, then it's an unbelievable day. Ja, ik ben ook ontroerd en een beetje, heel erg blij voor Jake vooral. Ja, absoluut. Ik bij de inzet van het leger wie de boef nog net in beeld. Kijken waar de boef zit. In de camera. En weet je het al? Nee. Ik weet niet waar die boef zit. Daarom moest letter op de dij de politie direct nog aan te pas komen. Want ik daar wie er een verrassing regelen van Jake.